Ta-ta! You are ready! Liefste Christophe, mijn liefste Lieveke. Op 9 februari 2019 begon ons verhaal. Heel onverwacht op een verjaardagsfeestje van een gemeenschappelijke vriendin, Jolien. Zoals ze zeggen, and the rest is history. We hebben al een mooi parcours afgelegd samen. Huisje, tuintje, ons prachtig dochtertje Ayla, een romantisch huwelijksaanzoek met nieuwjaar, en vandaag volgt onze grote dag. We schrijven nog een stukje bij aan ons verhaal. Ik heb niet de man van mijn dromen. Nee, want jij bent zoveel meer dan dat. Jij bent de man van mijn leven. Met een groot hart, humor, een fantastische papa en nog zoveel meer. Ik beloof vandaag dat ik er altijd voor jou zal zijn en naar je zal luisteren als je ergens mee zit. Dat ik alle mooie en minder mooie momenten met je zal delen. Dat ik altijd eerlijk zal zijn, ook als je het misschien niet wil horen. En dat ik je graag zal zien met de kleine kantjes erbij, want die heeft iedereen. Dikke kus van jouw puntje op de i. Liefste Steffi, mijn lieveke. Wie mij kent, weet dat ik altijd moet zeggen ze heeft iets. Bij jou was het jouw mooie lach die mij onmiddellijk opviel. En ondertussen moet ik niet meer zeggen ze heeft iets, maar ze heeft alles. 14 februari 2019, de dag waar het voor ons allemaal begon met onze eerste kus en waar ik nog geen seconde spijt van heb gehad. In de voorbije 1536 dagen ben je mijn soulmate geworden, mijn beste vriendin, mijn verloofde en vooral de beste mama die er bestaat voor ons Aylakke. En vandaag, 1536 dagen later, mag ik eindelijk zeggen dat je ook mijn vrouw bent. Je haalt het beste van mij naar boven en ik prijs mij zo gelukkig dat ik vandaag jouw man mag worden. Ik zie u graag, mijn lieveke.